gast zijn Roby en Naomi. En ja, welkom. Jullie zijn allebei studenten aan de Hogeschool Leiden. Ja, klopt. Ja. Klopt. Wat studeren jullie, Roby? Wij studeren fysiotherapie. Oké, maar dat is niet waarom jullie hier zijn. Althans, een klein beetje wel. Want jullie doen iets bijzonders. Ja, klopt. Wij doen een onderzoek naar de HealthCoins app. En wat voor effecten beloningen hebben op ouderen. Dus dan gaan we kijken in de gemeente Voorschoten. En gaan we een aantal vragen stellen aan mensen. Met name de ouderen, ondernemers en fysiotherapeuten in Voorschoten. Om te kijken wat zij daarvan zouden vinden. En Naomi, ja, ik hoor beloningen voor ouderen. En kijken hoe ze erop reageren. Is het dan tafeltje dekje dat je het wel warm krijgt? Of wat hebben jullie voor beloningen bedacht voor die ouderen? Nou ja, wij hebben zelf niet de app bedacht. Die app bestaat al. Het is een app, je gaat stappen lopen. En dan met die stappen krijg je health coins. En met die coins kan je inwisselen voor kortingen. Op dit moment zijn er 5 kortingen, aanbiedingen. 5 euro korting voor een museum. Of korting voor je stress weg te laten gaan door een training. En lifestyle food cursussen. Wat heeft dit nou eigenlijk met jullie studie te maken? Want jullie studeren om fysiotherapeut te worden. En hoe kan ik dit hierin rijmen? Wij zijn, ja, dit is een opdracht van een beetje de fabrikant van deze app. En ja, wij hebben het een beetje fysiotherapeutisch gemaakt. Door die app willen wij eigenlijk laten aansluiten. Of tenminste willen aansluiten. Kijken of het überhaupt kan bij de 65-plussers in Voorschoten. Of ze daar interesse ja, in hebben. En of er misschien verbeterpunten hiervoor zijn. Roby, 65-plussers, gebruiken die überhaupt een mobiel? Nou, mijn oma toevallig wel. En mijn opa ook. Nee, over het algemeen, ook in de tegenwoordige tijd zijn er heel veel ouderen die ook kleinkinderen hebben. En gewoon kinderen die ze kunnen helpen bij het gebruik van een mobiele telefoon. Dus er zijn wel een groot aantal mensen, en vooral ook 65-plussers, die nu een smartphone gebruiken. En hebben jullie onderzocht of ze die app wel willen gebruiken? Daar zijn we nu nog volop mee bezig. Hoe doe je dat? Door middel van interviews. We hebben interviews opgesteld. Een paar vragen. Wij gaan morgen gaan wij naar het zwembad in Voorschoten. Er zijn hele leuke ouderen, hele leuke berichten voor gekregen die mee willen werken aan deze interviews. En dan krijgen ze nog een leuker kopje thee of koekje erbij. En wat ga je ze dan vragen? Nou ja, we gaan die app voorleggen, gaan een beetje uitleggen. We willen heel graag weten hoe een huidige situatie is van bewegen. En ja, wat ze van die app op dit moment vinden. En stel nou dat ze zeggen, nou meisje, bedankt voor de koffie, maar die app, dat vinden wij helemaal niks. Ja, dat kan zo zijn. En dan hebben wij meningen die wij ons in onze scriptie kunnen verwerpen. Dus eigenlijk voor jullie maakt dat niet zo heel veel uit. En gaan jullie hem ook echt gebruiken? Wij gebruiken zelf de app al. Ja, wij hebben er al licenties voor gekregen. Dus wij hebben persoonlijk alle 4, want we doen het met z'n 4, hebben wij er zelf al eentje. Dus ik ben eigenlijk al volop bezig met ja, lekker wandelen, lekker stappen verzamelen. En ik heb zelf ook al kortingen op het corpus gekregen. Dus, kijk, en hoeveel stappen heb je vandaag al gedaan? Ik heb net gekeken, ik heb er net 10.000 gezet. Maar dat willen we wel even zien natuurlijk. Want het is natuurlijk ook live, dit interview te zien op beeld. En dat willen we wel even controleren. Of heb je telefoon niet hier liggen? Helemaal daar. Dus, dan ga ik ondertussen even met Naomi doorpraten. Ga jij maar eens even pakken. Dat willen we wel even controleren natuurlijk. Ja, Naomi, vertel nou eens eventjes. Jij hebt zelf ook de app geprobeerd? Ja, ik ben hem ook aan het gebruiken. Is dat nou wel zo geschikt, die coins voor ouderen? Want dat maak ik me wat zorgen om dat ze een app gaan gebruiken en dat ze een telefoon gebruiken. Daar heb ik ook wel vertrouwen in. Maar dat ze dan ook nog eens coins gaan verzamelen en daar iets mee gaan doen. Dat lijkt me best een uitdaging. Hebben jullie daar een plan voor? Hebben wij een plan voor? Ja, nou, mijn mening, toen we dit onderzoek begonnen, dacht ik wel van de app ziet er wel heel simpel uit. Dus het is wel laagdrempelig. Ja, dus op zich, als die coins, kan je heel snel aantikken welke korting je wilt. Maar ja, ik heb wel zo mijn twijfels over de kortingen die er nu worden aangeboden. Ga je daar ook iets mee doen, met die twijfel? Nee, ja, wij willen gewoon weten wat de ouderen daar vinden. Fysiotherapeuten en ondernemers, ja, en dat nemen wij ons mee in ons onderzoek. En verder is, ja, wij gaan er niks aan doen. En Roby, je bent weer terug. Ja, ik heb wel. Dan willen we het wel even zien. En ja, voor de luisteraars op de radio, ja, sorry. Maar ze laat nu zien hoeveel stappen ze heeft gezet. En hoeveel zijn het er in totaal? Het zijn er 10.270. En hoeveel coins heb je dan verdiend? Kan je dat ook laten zien? Ja, ik heb vandaag dus een doel voor 12.000 stappen. En daar krijg ik 3 health coins voor. Maar ondertussen heb ik ook wel een paar verdiend voor, ja,
überhaupt lopen. Dus ook gewoon, ook al hou je je doel niet, je krijgt nog steeds de health coins. En in totaal heb ik er nu 299. En ja, die ben ik langzaam aan het opbouwen. Het klinkt toch wel een beetje als reclame voor bepaalde bedrijven. Hoe voorkom je nou dat het doel voorbij streeft? Nee, dat het eigenlijk alleen maar om reclame maken gaat voor die bedrijven waar je korting krijgt. En dat je eigenlijk niet zoveel aan die app hebt. Als fysiotherapeuten houden we een motivatie van buitenaf en een motivatie van binnenuit aan. En dit is eigenlijk dus een motivatie van buitenaf om meer te gaan bewegen. Dus wat we door deze app willen bereiken is dat mensen gaan bewegen omdat ze een beloning krijgen. Dus elke keer gaan ze verder bewegen, verder lopen, puur omdat ze dus denken, oh, als ik beweeg kan ik binnenkort misschien wel met mijn kleindochter naar het museum. En dat is eigenlijk gewoon de motivatie die dus van buitenaf wordt aangeboden. En waarom is extra bewegen belangrijk? Ja, het is een beetje een open deur. Maar Naomi, waarom is extra bewegen belangrijk? Waarom is het niet belangrijk eigenlijk? Je gaat er gezonder door voelen. Je bent ook veel gezonder, meer bewegen. Heb je meer contacten met andere mensen. Vaak ga je het met mensen doen. Deze app kan je ook koppelen met andere mensen. Dus je kan ook samen gaan lopen. Waarom niet is, waarom bewegen niet beter is. Ja. Waarom doe je het alleen in Voorschoten? Stel dat mensen in Leiden luisteren en die denken, ik wil die app ook. Kan dat überhaupt? Of is het nog een test? Hij is echt al in de lucht. Dus je kan er echt gewoon al een licentie voor aanvragen. Dus je kan hem al gebruiken. Hoe heet de app? Health Coins Go. Oké. Okay. Dus in de App Store kan je hem en ook kopen. Volgens mij Google Play. En gaan jullie deze actie alleen in Voorschoten doen? Of gaan jullie je onderzoek ook nog uitbreiden? Wij hebben vanuit de Hogeschool Leiden opdracht gekregen. En in samenwerking met gemeente Voorschoten om het echt in Voorschoten te doen. Want in de gemeente Voorschoten willen ze dus weten van, Oké, willen ouderen hierdoor wellicht meer gaan doen, meer gaan bewegen? Zouden we het ook echt kunnen invoeren in onze gemeente? Dus vandaar dat we het alleen in de gemeente Voorschoten doen. Okay. Daarnaast hebben we ook gehoord dat de gemeente Voorschoten wel een van de hoogste vergrijzingen heeft in Nederland. Dus daarom dat het nog meer een punt is van gemeenten die we eigenlijk graag willen aanpakken van kom op mensen, lekker bewegen. Ja, we zeggen niet dat ze niet aan het bewegen zijn. Maar nee, nog meer. Het kan altijd meer. Precies. Ja, ik heb het gehoord net. Robbie en Naomi, dankjewel. Wanneer is jullie onderzoek af? In januari moeten we hem presenteren bij de Hogeschool Leiden. Nou, dat klinkt nul spannend, maar ik weet zeker dat het goed gaat komen. Als jullie dit hebben gered, dan moet die presentatie ook lukken. Ja, heel veel succes in jullie onderzoek. En ja, laat ons vooral weten wat eruit komt. Dan kunnen wij dat ook delen met de luisteraars en lezers van onze site. En Facebook en Instagram en Twitter. En ach, als wij een app zouden hebben, dan zouden we zoveel coins verdienen. Niet normaal. Jullie vragen je misschien ook af wat het weer morgen gaat doen. Komt dat even mooi uit. Ik ga het je vertellen.